Goeie, het is maandag 1 juni. Welkom bij Bient. De simmer is het officieel begonnen en van Piet Paulusma jaren we of het nou warm, koud of wie het wordt. Of misschien wel alles tegelijk, dat kan samen in Friesland. Ja, en Peter den Oudsten, bijna in Ljouwert, maar hij is nou burgemeester van grote concurrent Grains. En Rijts Spanninga die stekt de Limburgers naar de kroon, maar echte Frieske asperges. En geef me haast een raap, joh. Hoe blinder? Eventjes de hoe wat Jan en de rent helemaal in de 100. Ja, dat is toch knap even, hè? Ja, nou, dan moest echt even heel geconcentreerd aan het werk om goed te sorteren. Maar weer erg leuk. Maar ja. echt een dikke knijt, dat is mooi. Ja, we hebben prachtige species, maar die zijn dus de Vita species. Maar ja, straks wel even wat meer. Maar als dat species dus tros zitten en een fotosynthese krijgen, dan worden ze dus groen. Dus ja, ik ben groen en wieten en giet goed hoe de Vita species. De Vita species van Friesland. Uit Friesland. Nou, dat is heel mooi waarnedig. Nou, dan zullen we jaren of dat goed komt. Ja, want het is een stadige traditie. Want op de dag dat de winter of de simmer begint, jaren wij van Piet Paulusma wat wij verwachten kunnen. En eerlijk is eerlijk, hij steekt ik nou weer de jermers onder de oksel sta in het vuur. Want ja, dat op waarom komt Piet, dan is het, dan zit heel Nederland op die nekken, hè? En dan is het risico. Ja, dat is elke keer maar zo'n versissing. Maar de eerste versissingen binnen al Westerog meteorologen. En ik dacht dat elke keer ik inderdaad in de van dat meteorologische simmer begint. En ik ga ervan uit dat deze simmer echt warm wordt. Ja, echt waar. Nou, daar mag daar een heel stuk te vertellen. Wij dienen de winterversissing dus ook. Dit zou dus toch een paar maanden liggen. Ja, volgens mij komt het op breedens. Het zijn één of twee perioden van langer of korter. Dus het valt nog net hier om dat te zitten. Ik denk dat vooral in februari plak financieel. En ik denk dat wij een aantal snierdagen krijgen maar een snierdek. Dus het wordt weer eens ouderwets wit. Ja, is leuk toch? Vooral februari de kelt. Nou, wel breedens bij we kijken net komen. Maar de snier is wel best. Ja. Dus dan ben je tevreden nu wat er gebeurd is? Wat december en januari betreft wel. Februari hebben we wel de vroegstand, maar we hebben het krijg net heel op rijdens. Nee. Dus dan ben ik redelijk tevreden, maar dan is toch 60-70% binnen. Ja. Vind je hem nou belangrijk om te weten wat voor waar het wordt? Hoe langere termijn? Nou, dat vind ik net zo belangrijk eigenlijk. Het wordt altijd wel een beetje warm deze simmer, net. Dus ja, dat is wel een beetje gelijk. Ja, maar is het belangrijk voor jou bijvoorbeeld? Het is echt heel belangrijk. Het is voor sowieso voor het horeca-gedeelte is heel belangrijk. Goede simmer, mooi zwaar. Meestal ben oors. Ja, maar dan is het als het al zo is. Maar hij zei het nou wat we krijgen. Ben je er al mooi ondergang? Ja, zeker. Dat wil ik zeker weten. Nou, baan maar los. Ja, nou ja, als je naar de Aroneren is die simmerverwachting van 70% uitgaan. Ik ga nu vanuit dat juni, juli en augustus warm of te warm worden. Ik ga vanuit dat die... Te warm? Ja, te warm. Dus dat betekent dat een gemiddelde simmertemperatuur van 17 graden, dat we daar een hele 1 graad boven komen gemiddeld. Dat is flink wat. Nou, dat is prima, denk ik. En dat betekent dat ik verwacht je dat we toch wel 12 of 3 warmtegolven krijgen. Dan zit een hittegolf er heel dichtbij. Dat valt net precies te zeggen op zo'n lange termijn. En ik ga ervan uit dat wij toch regelmatig toch wel, en dat is dan het wat wisselvallige en grillige karakter, wat inzinkingen krijgen maar zwieren buien. Maar die binnen, ze staan er gewoon, dat erbij. Ja, want we hebben een paar zwierenbuien opzocht. En die wie net zo dreig, hè? Dus, dit is een beetje zo, als ik mijn vrienden hier wat herinner. Dan hingen we 2 mooie dagen. En dan om middags om 1 uur of 2 naar wat het Tjuster. En dan flats, dan kregen we dit. Ja, en daar wil ik wat verzezen, want wij zien hier altijd dit soort momenten op. Maar als dan juist hoe het in het Boetmelong gaat op het stuit, maar prachtig simmerwaar, maar zwieren, echt zwieren bij, volle zweder als bij ons. Komen mensen uit de Alpelon bij met hagelskeer en dat soort zaken. En als bij ons één dag echt ruimt maar zwieren bij, dan zeggen we, die simmer is mis. Nee, het jet het zit er bij. En ik verwacht je, zeg ik al zo, een echt warme simmer, te warme simmer. En dat betekent dat de nodige stroomdagen er wel bij zijn. Ja, maar wat is het verschil dan met vliegen hier? Vliegen hier hebben wij in augustus het koelere waarhand. Hebben we in juni, ik het toch wat mindere waarhand. En wie juli top. En dat wie het hier daarvoor ik. En ik denk dat nou die warmte volle meer verspreid komt over de 3 man. Dus dat is al die 3 man er wel voordeel van is. Ja, dus de oeralgongers steeds met die altijd nooit de dikke jassen mooi, hè? Want dat is de kans. Nee, die kennen die zo'n nou nog wel de dikke jassen mooi kennen. Want er zit natuurlijk nog altijd een inzinking in, hè? We binnen de Aron een weekend geconfronteerd met de 30 graden, met alles en al wat. Maar dus is toch dat
als zo'n simmer komen wil, en dus komt uit een periode waar je maar wat kouder was, dat net van die door het moment helemaal stabiel is. Dus die onstabiliteit zal ik in juni wel blijven. Maar we hebben in juni best nog wel wat warmte. Maar is dit nou optimistisch, Reitz? Ja, zeker. Maar wat ik heel nieuwsgierig vind, hoe doe je zoiets? Hoe kan je zoiets nou voorspellen? Nee, iedereen zou dat net kennen. Nou ja, nee, ik bedoel, een glazen bal of zo. Nee, maar daar is niet redenen voor. Ja. Binnen weerkaarten, ding, hoe dit zo? Heb ik met John die bij mij werkt, die is meteoroloog, ik altijd een discussie hoor, maar ik zie altijd nooit een streamingspatroon van de aanroende oorlier. Ja. Ik zie nou hoe het de aanroende wintergang is en de maaitijd. Ja. En ik pak de gevolgen van de opwarming erbij en nog een stukje gevoel. En zo is dat soort wel eens een stukje gevoel ik nog. Is dat die 30% die misschien soms dan krijg even mist? Maar, nee, misschien juist wel net. Oh, juist wel net. Oké, dat nee, maar dat zit natuurlijk altijd ter discussie. Maar als nou juist er binnen meteorologen geweest, die hebben de aanhoende weken of 14 dagen in naar boeten gebracht dat het de warmste simmer ooit wordt zo. Die ging van de winter, de koudste winter ooit, is helemaal neer van de kwam. Dus met hoe trein maar een zin wat je vanuit komt. Ja, en uiteindelijk, de vraag is, wat voor doel heeft het om dit nou te weten? Want ik bedoel, pas je vakantieplan erop, dat je denkt, nou, dan maar net naar Rodos, het weet je toch lekker warm. Ik net, maar ik denk dat volle meester dat wel door. Ja, is dat zo? Ik denk dat denk ik wel. Ja. Daar wil ik nog vragen. Hè? Ik bedoel, als dan, er wordt dan regelmatig vragen, en het heeft nou natuurlijk met de sociale media helemaal. Wanneer komt er maar die simmerverwachting? Of niet simmervoorspelling? Het is geen verwachting, maar voorspelling. Ja. En die hechten de waarde aan en die bepalen... Nou ja, men vindt dat wel leuk om te weten. Binnen maar je weet het net. En dat is misschien het leuke van het leven, dat je het waar in ieder geval net verzissen kan. We kunnen nog zoveel verzissen. Maar dat is nou in ieder geval hoe het er ongeveer uitziet. Nou ja, bedankt. Ik zal het in de gaten houden. Ik hou die streng in de gaten, want er komt toen Jelly weer. Hè? Dus als ik 60% score, ben ik er heel tevreden mee. Okay. Nou, bedankt. Ik hoop de mensen thuis dat die er heel wat aan hebben. Ja, we zullen aanstaan nog een reportage zien. Want de winnaar van uw verhalenwedstrijd, die zou een verfilming krijgen. Nou, dadelijk zeggen we jou hoe vier het daarmee is. Nou, eerst dat witte goudrijtsen. Want het roept je lekker, dat is die ham zeker, of net? Nou, nee, ja, de ham die roekst, ja. Maar ja, dit binnen asperges. En even een peerding vooral. Straks kun je even zien hoe ze stekken. Maar asperges met je bestaan van 90% uit vocht. Dus altijd eerst in het water lezen voordat je ze schielen. En dan even testen of ze mooi fris binnen. En zo'n asperge, die piept. Een frisse asperge, die piept. En straks is de testen, dus als je hem aast een meestal zeggen bij de groenteboer, die pakken eerst 2 asperges. Ja, nou. Hij hem ik naar binnen zien. Ja. Nou, ze lezen het bij het soort, want ik wie ik in een grote winkel, grote supermarkt, en daar luiden ze echt in de aanbieding en constant al. Het is nou volop seizoen en dit binnen dan de Frieske asperges en die binnen even wat letter, want ja, het is hier wat kouder. Ja, want wij komen overal en wij hebben natuurlijk al lang zo'n die asperges in het zuiden van Nederland. Ja. Maar wat is nou het verschil tussen de Frieske en de Reitz die heeft zelf aan de gong geweest. Dat konden we krijgen even zien in, dat hij maar die hoen onder de slag. Zullen we eerst even zien, Reitz, naar het filmpje? En dan doen we even een skillen voor en vertel ik even hoe ze sieren maast. Oké, prima. Goed. Zullen we eerst naar het filmpje? Bij asperges denken je aan Limburg en net aan Friesland. Maar ze binnen er wel. Ja, ze binnen hier in Ketlik bij Hoekstra. Nou, Mietje. Mietje, Reitze. Ulke, zet hem even uit, want dan kijk je even, maar ik moet even wat vragen. Ja, dat kan je. Zal ik even mij sorteren? Hoe gaat dat, Wiepke? Nou, zorg vooral naar de dikte, hè? Want als ze dik binnen, dan moeten ze lang sieren. En als ze tin binnen, hoeven ze net zo lang te sieren. Dus ze moeten even sorteerd worden op dikte. En geef me haast een raap, joh. Hoe blender? Eventjes de hoe wat Jan en de rent helemaal in de 100. Nou, dit gaat fantastisch, hè? Maar nou heb ik even zien hoe het sorteerd worden. Ja. Maar nou wil ik graag even zien hoe het groeit. Hoe is het seizoen? We begonnen hartstikke let. Ja? Omdat het verschrikkelijk koud om uit weer. Ja? En nu is het nog heel te koud. Dus het is gewoon te koud. Het is gewoon te koud voor asperges om goede productie te hebben. Nou, zou ik zien dat het goed door, Ulke? Ja. Maar 2 vingers. Lekker zo.
zo pakken. En dan... Ja. En wat is nou het verschil tussen deze hele mooie asperge uit onze eigen heitelaan... Ja? en iedereen zweert bij die asperges die uit Limburg komen? Wat is nou het verschil? Tegen kouder, wij zijn over het algemeen 14 dagen later. Ja? Maar de asperges als in het zuiden. Oké. En daar komt nog bij, wij hebben een volledig koude groen. En in het zuiden gebruiken ze vaak plastic en boogjes over de groen heen om het seizoen maar volle jaren te krijgen. Dus zijn de Friese asperges lekkerder Ja, dan de Limburg? Ja, natuurlijk. Zo Ja. chauvinistisch ben ik wel. Maar wat is echt het verschil? Ik heb me vertellen die van Jim is zwierter. dat idee krijg ik van de meeste mensen ik mee. Dat die mensen die bij ons komen en ik in Limburg asperges eten, dat ze dit toch lekker wat sweeter vinden. Het is wel mooi, het is wel het witte goud. Dit is echt wietgoud. Want ik liet in de studio even zien hoe het smaakt. Hoe liep het niet dat? Nou, dat vind ik niet zonde. Ja, dat is het mooie rijds, hè? Dat we dan in de studio zitten. En er is een oudskiel, hè? En dan skielt ze altijd van de kop naar de voet. En dan was net oorsom skielen, dan skielt ze die kop eruit. Ja. En dan heb ik nog de filoet asperges. En dat betekent dat als ze krijgen dat ze in de groen staan ze te lang. Staan ze te lang, staan ze dan Sorry. in die lucht. Dan krijg je die fotosynthese en dan wordt dit PS. En dan nemen ze dan de filoet asperges. Maakt het niks uit qua smaak. Maar ja, de meesten willen graag witte asperges. Maar daar had je nog heel wat op, mooie skiel. Maar hoe vaak was er omheen? Dan was het altijd in het volle lucht van boven naar beneden. En dan van 6 kilo. Dan giest er 2 keer bedel. Zo, als je dat zien waar ze glimmen, daar is de skiel eruit. Ja. Dan snijst dit fortje, dit snijst eruit. Dat zou je nog net op tafel dan, maar die snijst eruit. Ja. Dan zet ze op met koud water, liets beetje boter, geen zoeken erin van, helemaal niks. Heel iets klontje boter, deksel erop, of eventjes een schotteltje eronder, zodat ze goed onder water zitten, want door dan droegen ze omheen. Heeg vuur, net bij fut erin, eventjes goed. Ja, net even denken van ik doe even wat oors tussendoor, want er staan heel veel tekortjes. Zodra ze sieren, drouw en alcohol je letten in het vocht. En dan zat ze nou binnen, wordt ze dan warm gaan, dan warmt ze dat vocht weer op. Dus ze er eventjes in, kleer, beetje ham erbij, zalm erbij. Lekker. En nou de hamvraag, ja, dat sluit ik dan bij ons. Waarom is er nou oors als die Limburgs? Ik zei het kreeg ik al, ze binnen wat zwierter. En dat komt vooral omdat in Limburg, die had een naam ik, die qua merken mat ze het eerste H. Wij doen je wat rustiger, we had je de kouder, dat is natuurlijk sowieso belangrijk. Ja. Maar het is dus ik zei, het groeit ik volle langzamer. We hebben wat een oor terroir. In Frankrijk zeggen ze een terroir, maar we hebben wat oren groen. Ja, het is een beetje zwierter. Lekker, hè? Ja. Oké, zullen wij aansluiten eten, jongens? Dat doen we even. Rijdt ze de tegen Friese asperges die piepen. Leuk, net? Alleen nog de Friese asperges piepen. Pieper? Ja. Die piepen. Ja, nee. Dit is gewoon, de Friesen die piepen wel heel erg. En de Limburgse net. Nou, die mieren. De mieren, nou ja. En de grenzen, dat zullen we aansluiten. Nou, wat die toch aan de Ja, nou, deze week hebben wij een bijzondere regen. Jouw kennis naar de kwarte film Rugdai. Het maatje van deze film wie de belening voor het mooiste verhaal dat uitgekozen is bij de verhalenwedstrijd van het Schreeuwersboen. Nou, en om het geheugen nog eens even wat op te frissen, zeggen we je het eerst even naar het ontstaan van dit verhaal. Nee! Roege Hans, keer langs mijn ankels. Ik viel de houten vlier onder mij teruggelieten. Lood geraas minkte maar agrieselijk gelaak. Mijn vingers klam je uit alle macht om meubilair. De squonkast zit los. De kolen kitten glad. Maar dan onverwachte stiepen van een doorpost. Zo begint het winnende verhaal Rugdai van Janneke de Boer uit Weidum. Een winnend verhaal? Ja, want het Schreeuwersboen betocht een wedstrijd van beginnend schreeuwers om een kwart verhaal te maken. Shit mijn kant uit en komt mijn duist op mijn kaak te lonen. Want waar wil dat nou net? Maar net alleen nog jongen, ja, gewoon beginnende schreeuwers. Dat kennen dus ook oudere mensen die het nog net zo vaak schreeuwen. Maar ja, dat is toch wel een oortruun om het dus te bezieken, Likus. Ja, maar zou het begin wijzen kunnen van een verneemde schreeuwerscarrière? Ja, waar zult ze zijn? Janneke de Boer schreeuwde een verhaal over een oude vrouw die het hield niet meer vertiezen rekkert in een traumatische herinnering en een ultieme poging dwam had om dit drama te verwerken. Ik ben over de helte als ik het heisteren stilhoudt.
Ik ben in de eendracht. Dat is Langlien. Misselijkes, als ik aan die dag weer omdenk. Ach, heden Margje, wat is het toch iedere keer met die? Fluister je confuus. Maar naast dit verhaal kwamen er nog dik 50 verhalen binnen. En de jury kwam daar een selectie van 3 nominaties. Een verhaal, een goed verhaal, heeft allerhande elementen. Het heeft een bepaalde sfeer, het heeft een kop en een stut, het heeft een plot, het heeft een karaktertekening misschien wel. En ja, wij hebben 54 insturingen lezen. En al die verhalen in sterkere en misschien ook wel wat mindere punten. En wij hebben er 3 uitgekozen. En ze staan in Jonkenhuis te wachten op de uitslag. De winnaar is het verhaal Rjochtdij van Janneke de Boer. Nou, applaus. Lokwenske. Dankjewel. Nadat Janneke de Boer de Lokwensken in ontvangst nemen kon, is Bient aan de slag gegaan om Rjochtdij te verfilmen. In een vorm waarbij het haar verhaal integraal verteld worden kon. Maar dan, onverwachte stiepen van een doorpost. Maar alles wat ik in me ha, hoor ik het gezien vast. Hier doe, akelige moffenhoer. Nee, een ielige haan shit mijn kant uit en komt mijn duist op mijn kaak te lanen. Morgen, woensdag en donderdag zal Rjochtdij in 3 patten uitgestuurd worden, hier in Bient. Daarna komt de kwartefilm in zijn totaal beschikbaar op internet. Alsjeblieft. Ja, en morgen dus echt los met de verfilming van dit bijzondere verhaal van Janneke de Boer. Ja, er zit een Fries onder het roer in de stad Grens. Peter den Oudsen is daar zo'n begint het hier burgemeester. Jelle Wiehaal wethouder in Ljouwert. En ik burgemeester in Meppel en Enschede. Ja, echt een man van het noorden dus, zou ik je dat wel zeggen. En daarom heb ik de man bij uitstek om het te hebben over de juidijstige spanningen tussen Friesland en de rest van het noorden. Ja, welkom nog een keer. Laten we het even hebben over de commotie die er nou is rondom die clusters met de omroepen. Ja. Dit weekend nog, hè? Pieter Siepersma, dat is de haatredacteur van Dagblad van het Noorden. Ja. Die zei even een paar dingen over de Friesen en over de Geerwerken. Zullen wij even, ja, wat hij zei? RTV Noord, RTV Drenthe, pas op uw zaak. Want je moet even kijken naar de verschillen tussen de 2 omroepen aan onze kant en die aan de Friese kant. En die zijn nogal groot. De kern is dat in Friesland een enorme drang naar eigen baas willen zijn. En eigenlijk ook de baas willen zijn. Maar in Friesland hangt men zo aan het idee van zelfstandigheid. Ik heb wel eens gedacht, en ik ben een Fries, dus ik durf het te zeggen, Friesen willen graag samenwerken, maar niet met anderen. Nou, dan kom je even binnen. Is dat, Jook in het beoordelen, ik als Fries ingreens? Nou, ik vind dat cultuur eigene van Friesland is wel vaak een enorm belangrijke factor waarlangs de besluiten in Friesland genomen worden. Dus ik snap het ook nog wel, dat de Friesen denken van hier gebeurt iets wat ons niet zint. Dan is het een factor die de goede zaak zin houdt? Want soms kan dat doorslaan tot dat. Ik vind dat zeg maar, Friesland heeft de taal en heeft het echt ook de eigen Friese cultuur, dus eigen merk naar buiten. En ik snap dat men dat tot alles wat men heeft ook wil bewaken. Dat begrijp ik heel goed. Ik kom uit dezelfde provincie. Hij viel hem maar ergens. Nou ja, kijk, op een gegeven moment moet je ook... ik zeg niet dat dat bij de omroep zo is, hoor, maar op een gegeven moment moet je ook je economische toekomst zoeken in een groter samenwerkingsverband. De economie van de wereld is van een zo groot formaat dat daar kom je als Friesland daar niet meer in. Dat moet je in het noordelijke samenwerking zoeken. En dan moet je ook dat zo doen dat je Friesland op laat gaan en samen met de rest van het noorden in een groter verband. Anders red je. Dus je pleit je eigenlijk voor het Lonsdeel, het noorden, zoals Plasterk? Nou, dat is weer zo'n vormdiscussie. Ik vind dat op het terrein van de economie moet je zonder provinciegrenzen samenwerken. Oké, ja. En dan die culturen, hè? Want dat schijnt kennelijk te botsen. Pieter, ja, daar heeft het 20 jaar bij RTV Noord werken. Nou, net meer. Ja, ik heb heel lang bij RTV Noord werken. Dat ging heel goed tussen de Harkes en mij. En ik met de provincie, bij de Kamer. En toen kwam 2012 kwam de Alversterrenkoorts. En toen gingen wij van de omroep een webcam bij mij achter in op het team zetten. Om aan de bal te veert. En iedereen die zwaaide van Limburg tot een grens naar Landerta. En toen zei ik, die moet even bij mij op SBS op de site, no problem. En die moet ik even bij RTV Noord op de site. En toen zei een van de leerlingen jou inderdaad, zei mij, Piet, je denkt nog niet dat wij reclame gaan maken voor die Friesen.
Want wij hebben wat met de Noord-rondrit en helemaal niks met die Elfstedentocht. En toen kwamen er nog een paar opmerkingen achterom. Die vond ik wat discriminerend. Dus toen ben ik op een gegeven moment, ik stop met het waar voor Noord. Want ik zei, op deze manier kun je net als waarman van RTV Noord gewoon in het Nederlands en alles mooi bij de activiteiten, mooi promotie van RTV Noord, kun je net er ook in als het hoe je tocht wordt. Maar dus daarom, dat is dus de reden dat je ophouden bent. Nou ja, hoe lang is dat wel niet geleden? Dit is 2 traaien. En toen heb ik sinds die leiding even gezegd van, let op, hoe 3 of 4 hier zitten bij elkaar, want dan komt dat hele Noorden bij elkaar te zitten als we het hebben over de regionale omroep. Zo, wat reed je er eens op? Ik vind dat het zal ongetwijfeld gebeurd zijn. Hè, maar laat ik een ander voorbeeld noemen. Leeuwarden wordt culturele hoofdstad van Europa. Ja. Dat krijgt de steun van het hele Noorden, ook van de stad Groningen. Vinden wij fantastisch dat Dat is het toch ook? Hè? Ja, dat is geweldig. Die grenzen vallen langzamerhand weg. En dat is niet omdat men vanuit cultuuroverweging, dat is omdat de economie dat vraagt. Het moet gewoon. Het is echt klein denken als je dat niet doet. Zelfs het Groningen, of het Noorden is al relatief klein. De Universiteit van Groningen is ook de Universiteit van Leeuwarden. En zo kun je allerlei voorbeelden noemen. En de Friezen die hebben een fantastische cultuur hoog te houden. Ik heb er ook veel gevoel bij en een affiniteit mee. Dus ik snap dat helemaal. Maar dat kun je ook in een grote verband doen. En dat zegt nog eenmaal niks van of je omroepen bij elkaar moet doen of niet. Straks krijgen we 1 uurke Drenthe, 1 uurke Grijns en 1 uurke Omroep Friesland. Als je bij elkaar zitten, hebben we het van tevoren ik even nog aan. Nou, ik weet niet of dat zo is. Ja, dat denk ik. Nou ja, redactioneel, maar dat is dus de discussie. Het gaat nou ook even hoe je als Noorden, dus José zegt, eigenlijk is het kinderzin en matje erin stappen, gewoon bij elkaar komen. Ja, natuurlijk. Maar wat is jouw rol daar eventueel in? Nou, kijk, als het gaat om mijn rol is, als het gaat om echt de economie, dan vind ik dat wij een soort verband en samenwerking moeten hebben die ook echt allemaal dezelfde dingen laat doen, op de groei, eigenlijk een gezamenlijke focus hebben op wat op de lange termijn moet gebeuren. Waar moet deze regio over 10 of 15 jaar zijn geld mee verdienen? Dat verschilt in Friesland niet eens zoveel als in Groningen, hoor. Dat moeten wij met elkaar zien te beantwoorden, die vragen, en dan aan het werk. Ja, maar ik heb 3 Jelien, ik zei van die leidinggevende bij RTV Noord, let op, we zitten 3 hier bij elkaar om een tafel, omdat we toch in het noordoosten van Nederland, Friesland, Greensland, Drenthe, waarschijnlijk wel bij elkaar komen als we het hebben over die publieke omroep. Ja. En daarvan zeiden, nee, dat gaat nooit gebeuren. Maar PP, ik heb dus wel gelijk gekregen, maar dat is nog onder water. En dan weet je natuurlijk, ik wil dat je het misschien net zin herkennen, maar ik vind wel dat wij als Friesland, als omroep Friesland, eerst bij die matten om die eigen omroep in stand te houden. Als dat net slaagt, dan zal die skeerwerking komen. En dan moeten we nog staan voor onze eigen cultuur en onze eigen dat is in Greensland, denk ik. Philip, wat neem je eigenlijk mooi nog van die tijd als je wethouderskip mooi naar Greensland? Heb je daar nog wat onder? Wat je in jou het kijk, je ziet dat de tijden veranderd zijn. Hè. Wij waren toen enorm tevreden dat we bijvoorbeeld het World Trade Center voor de neus van Groningen hadden weggekaapt. Hè. Dat vonden wij geweldig in Leeuwarden. En dat vonden zij heel vervelend. Ja. Nou, op dit moment wordt aan dat soort dingen heel anders gedacht. Maar het gaat wel hoor, om UWV gaat naar Greensland daar? Nou ja, kijk, zo kijk ik er persoonlijk tegen. Want Groningen heeft er niks aan dat alle voorzieningen bijvoorbeeld in Leeuwarden worden uitgehold en worden geconcentreerd in Groningen. Je moet toch kernen overhouden waar je ook een redelijk voorzieningenniveau hebt. Als het gaat om de rechtbank en dat soort dingen, belastingdiensten en wat je kan beïnvloeden. Dat moet je ook een beetje met elkaar proberen gespreid te houden. Dus jouw Koen redding deed dan wel eigenlijk? Nee, redding, dat is natuurlijk flauwekul. maar het is niet meer zo dat vanuit Groningen wordt gezegd van alles moet naar Groningen. En vanuit Leeuwarden wordt niet gezegd van alles van de onmiddellijke omgeving moet naar Leeuwarden. Zo werkt dat niet. We kunnen als steden het hartstikke goed vinden. Ik heb met Vet Kronen wekelijks contact. En ik denk ook dat het goed is dat die steden ook daar meer positie in nemen. Okay. Ja, nou, ik moet helaas aanronden. De tijd zit erop. Maar dit is een leuke discussie. Dit is mijn voorspelling, maar die van mij had het al goed in. Want die is zo 3 jaar die had al 80% scoort. Dat is geweldig. 80, 60 net. Nee, nou net. Maar wij praten gewoon lekker verder. We hebben een asperge bij. Maakt het niks uit. Ja, dit wie voor jou. Morgen zit architect Hans Achterbos hier. Hij had de laatste hier een heel goed zakendienst in het toch complexe China.
Daar praat hij morgen over. En ja, dan zorg je ook weer. Mooi joen verder. Lekker dieten.